Junior Kamer Venray kan terugkijken op een geslaagde jubileumeditie van Speelstad Venray. Voor de 5e keer vond het evenement plaats op het Schouwburgplein. Ter gelegenheid van het jubileum waren afgelopen zaterdag speciale activiteiten. We hebben de draaimolen en we hebben dansen vandaag extra en we hebben een voetenpad door Spring georganiseerd. We hebben jongeren op gezond gewicht vandaag, JOG Venray. En we doen mee aan de gezondste regio, dus super trots. Evenals in voorgaande jaren heeft Junior Kamer Venray een goed doel gekoppeld aan het zomerevenement in Hartje Venray. Wij willen eigenlijk geld ophalen, dus een fundraiser voor ons goede doel. En dat is Spetterbad Venray. Dat is in het bosgebied vlak water willen wij een spetterbad realiseren voor kinderen en grote mensen zeg maar, die willen spetteren in de zomer. Dus, En vorig jaar was dat ook al het doel. Ja. Hoe staat het er nu voor? Ja, zijn nu bezig met de aanvragen van de vergunningen. Het kost helaas heel veel tijd. Volgend jaar hopen wij het te kunnen realiseren. Spetterbad wordt in aanvulling op speeltuin Speelvlak in Vlakwater. Een klein ondiep zwembad voor de allerkleinste kinderen om met warme dagen lekker te kunnen spetteren. Het project loopt alles bij elkaar al een paar jaar en het begint nu eigenlijk vorm te krijgen dat we het ook kunnen gaan realiseren. Het wordt in de eerste instantie gewoon aangelegd als een aanvulling op de speeltuin. Ook vanuit het oogpunt dat ouders dan altijd toezicht hebben op de spelende kinderen. En de tweede fase zal misschien zijn dat we het spetterbad nog wat gaan opleuken met andere speeltoestellen, kleedhokjes en dat soort zaken. Het is best wel een groot plan wat er eigenlijk ligt. Het is best een behoorlijk groot en ambitieus plan. Maar we hadden wel zoiets van, het is echt een hele leuke toevoeging sowieso voor Venray, maar zeker ook voor het speelvlak. Omdat het echt perfect past in de natuur en bij de speeltuin die er al ligt. Ja, niet bang voor vernielingen daarvan of zo? Nou ja, goed, ergens hebben we dat natuurlijk altijd, maar dat is een van de onderdelen van ons plan. Om te kijken hoe we dat zoveel mogelijk kunnen inkaderen en ook de algehele overlast kunnen terugdringen, zowel voor de speeltuin als voor het spetterbad. En nog toekomstplannen met het spetterbad? We hebben heel veel toekomstplannen, alleen op dit moment willen we eerst even focussen op het bad zelf. En daarna ligt er nog een hele stapel met ideeën die we dan wellicht willen gaan uitwerken. Een heerlijk zomerzonnetje, volop activiteiten, ouders die zich te goed deden aan een hapje en een drankje en kinderen die met volle teugen genoten. Speelstad Venray was voor de kids één dag het paradijs op aarde. Hey Lara, wat vind je het allerleukste hier? En wat vind jij het allerleukste? Sminken. En wie heeft dat vanmorgen bij jou gedaan? De mevrouw. Was je al heel vroeg hier? De eerste. De eerste van alle kindjes? Wow, en wat heb je toen gelijk gedaan? Op de springkussen. Was je in je eentje helemaal alleen op het springkussen? Met Lara Vins. Hey Vins, heb jij een mooie tatoeage? Ja. En wat vind je het allerleukste hier? Dat grote springkussen. En ben je er al op geweest? Ja. Nou, vaak. En ging het goed? Ja. Oké. Het was helemaal niet hard. En ook een mini-glijbaan. De hamvraag. Is er volgend jaar opnieuw een editie? Voor Speelstad? Zeker, ja, dat blijft erin. Ja.